Hey jongens, Ja? waar ben je mee bezig? Minecraft? Minecraft? Ja. Maar dit is net samen Minecraft, want volgens mij ben je met iets uitgebreider bezig. Ja, we zijn bezig met Minecraft en Joep. En ik zit hier met de moes bezig en de oren met het toetsenbord. Hoe zit dat? Nou, we zijn broers, dus we hopen dat we een beetje kunnen samenwerken. En als je hier zit, dan kun je misschien een beetje... Nou is dat kan er een hokje op bij bouwen. Dat is net heel moeilijk. Nee, maar je zit er wel een stuk van af. Ja. Maar als het dak wil zien, is het makkelijk het dak zien. Verder hoeft niks. Want het dak ben er nooit maar bezig. Shit. Eigenlijk de muren, die maken net heel veel uit. Want dat is, ik weet niet heel veel van de muren. En hoe lang gaat dit worden voordat je hem dit al had? Nou, voordat wij dit al hebben, weet ik niet. Maar dat alles al moet wezen. 10 september is de première van het toneelstuk, dus dan moet het volgens mij denk ik oud wezen.